grenzeloos goed. Ja, nou, ik zou het zelf niet durven wat zij doen. Er staan er gewoon drie hele jaloerse mannen eigenlijk. Dus als je iemand boe hoort roepen vanavond, dan zijn wij dat. Ja. Wel klappen, we klappen wel. Ja, Boe! met een zuur gezicht. Ja. Ik vond het super leuk. Ik heb heel erg gelachen. We hebben pijn aan ons gezicht omdat we de hele tijd zo hebben gezeten. Echt mega. Ik kan het niet meer aanraden. Het is geen cabaretgezelschap dat zo goed kan acteren. Het is echt gewoon steengoed. Ik denk dat ik zelfs op momenten dat soms mensen niet moesten lachen, moest ik weer wel heel hard lachen. Dat vond ik wel dat ik wel elke... Dan hoor je ook. Ja. Dan hoor je jouw lach er wel bij komen. Het is dat ik hier gratis naar binnen was gekomen, als dat ik de hele tent verbouwd. Nou, ik zou eerlijk zijn, ik hou echt niet van theater, maar voor deze gasten maak ik een uitzondering. Kijk, hiervoor ga je naar het theater. Ik heb me gewoon kostelijk vermaakt. Ik heb zelfs er hardop gelachen, gebeurt echt zelden.